Waar het nog op vakantie wil onder het wetter in Friesland, had grote kans dat er geen plak meer is. Maar heel vaak van nou, steeds maar de laatste weken van juli, heel vaak nee verkepen. Dat is echt, dat is heel sneu. Er zijn some mensen, ja, die kunt u nu nog wat proberen? Kan, hè? Dat is toch ergens wel een plakje. Nou, en dat betekent nou gewoon dat we nou leven op annulering of leven van annuleringen. Dus dan komt er weer plak vrij en dan is weer hoera, weer een plakje. Alle wettergebieden profiteren dus van het mooie waar en de groei aan toeristen. Ja, het is wat sneu, maar dat we nooit vregen naar de Friese woorden. Hoe dat kind, dat hebben we nog nooit beleefd. Hè? Dus verleden hier is nog aan de lopende band mensen die graag naar de Friese woorden woorden. Maar het is alle keer Alphensteden en Friese Maren. Ja, en dat komt toch door de publiciteit, maar ook door de temperatuur. De kust, IJsselmeerkust, de Wadden, dat is gewoon de magneet die de mensen loekt. Het wetter. Een protte Duitsers wisten de IJsselmar altijd al goed te vinden. Door culturele haatstad wordt het alleen nog maar meer. Een protte Duitse toeristen vregen naar Kulturhauptstadt Leeuwarden. En dat vind ik wel bijzonder. Dus blijkbaar had de culturele haatstadorganisatie toch wel aardig wat publiciteit oogst in Duitsland. Ook de Noord-Duitse Rundfunk, NDR-televisie, had uitgebreid uitstuurd over Friesland. En dat kun je goed merken. Voor de ondernemers in de toeristische sector is het in alle gevallen een topjaar. Ik denk dat iedereen wel een omzetstijging had van 10 tot 20%. En dat komt vooral door de volle terrassen, volle campings. Dus de bezettingsgraad is nog nooit zo hoog geweest als denk ik dit hier in de afgelopen 24 jaar.